De verf kruipt onder de tape. Hoe kun je dit oplossen? Vandaag ga ik je laten zien hoe jij een mooie rechte lijn kunt schilderen op ondergronden die iets ruwer zijn. Dus wil jij mooie rechte lijnen schilderen? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kip Tape. Kip, echt aan kwaliteit. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang je hele leuke schildertips zodat jij als doe-het-zelver geen fouten hoeft te maken. Dus ben je nog geen abonnee? Abonneer hieronder op mijn kanaal en druk even op dat belletje zodat je geen schildertip hoeft te missen. We gaan vandaag de Ultra Sharp van Kip testen, de 3301. En die ga ik testen samen met de Action Tape. Daarbij gebruik ik ook de 301 van Kip, de normale van Kip, om dit dus gewoon bij elkaar te testen en hoe je daar rechte lijnen in kunt krijgen. De 3301 die heeft een bepaalde gel in zich verwerkt, waardoor die als je lijnen gaat opzetten, er die gel gaat uitzetten. En dat ga ik je even laten zien hoe dat werkt. Zoals je hebt kunnen zien bevat de Ultra Sharp 3301 die gel in zich, waardoor die als die met water in aanraking komt dus uit gaat zetten en daardoor eigenlijk de boel afsluit zoveel mogelijk dat het kan. En dan kan de verf er niet doorheen komen. Dat is de enige tape die dit bevat, die gel bevat. Er is een ander soort tape, de Frog Tape, die dit ook heeft, maar de Frog Tape is ook van Kip. Alleen de Frog Tape is eigenlijk ontwikkeld voor de doe-het-zelf-markt. En ze hebben daarnaast gezegd, we willen de Ultra Sharp maken voor de professionele schilder. Dus Frog Tape is eigenlijk ook van Kip. En deze is dus de betere variant daarvan. En je zult ook zien dat daar de lijnen ook wat strakker worden. Ik ga die lijnen op een stuk glasweefselbehang aanbrengen, zodat jij kunt zien hoe dat zich ontwikkelt. Ook met die gel, waardoor die lijnen mooi strak afwerkt. Als jij nog geen abonnee bent van mijn YouTube kanaal, abonneer dan even door op het gele icoontje te klikken of hieronder op de rode knop en we gaan snel van start. Ik heb hier een stuk glasweefselbehang en daar ga ik even de Ultra Sharp overheen plakken. Je drukt hem even goed aan, maar trek hem niet uit elkaar. Dus zoveel mogelijk in dezelfde staat laten. Alleen even goed aandrukken, vooral op de rand. En hieronder ga ik even de tape aanbrengen die ik bij de Action heb gekocht. Ook over zo. Pak even een kwast, dit is een wat kleinere formaat. Dit is de nummer 2. En dit ga ik even deze lijnen mee de verf op aanbrengen om te kijken wat er dan gaat gebeuren.
Wat je hier ziet is dat die onderste gaat eigenlijk wat rimpelen doordat die nat is geworden en de bovenste blijft nog goed. Ik ga nu even de plakband er even afhalen. Nou, je kunt al zien dat de lijnen hier al helemaal eigenlijk doorgelopen zijn door de plakband heen. En hier ook. En dit is die Ultra Sharp, die zijn veel rechter. Hier en daar zal er ietsjes nog omhoog komen, maar er zit wel verschil in tussen deze twee. Ik ga nu even de 301 doen, de gewone van Kip. Kijken of die toch nog anders is dan deze van de Action. En ik ga hem gewoon even heel goed aandrukken, zodat je ook ziet dat, dat het daar niet aan kan liggen. En ik doe nog een Ultra Sharp erop. Ik heb er voldoende verf op aangebracht en dan gaan we gewoon even kijken weer wat het effect is. En ook nu zie je dat bij de Action Tape dat die veel meer gevoeliger is voor vocht, waardoor die veel meer gaat rimpelen. Nou, dit is de Ultra Sharp. Deze van de Action. En dit is de Kip 301. Omdat de Kip 3308 bedoeld is om mooie strakke lijnen te schilderen op het glas, ga ik deze ook testen om jou te laten zien dat het poeder echt verschil maakt. Heb jij al een keer de Ultra Sharp tape gebruikt? Laat het mij even weten hieronder in de reacties.
Nou, zoals je hebt kunnen zien, werkt de gel dus aardig goed. Het is natuurlijk wel afhankelijk van welk ondergrond je dus hebt en als die heel erg ruw is, dan wordt het allemaal wat lastiger. Maar je hebt wel gemerkt dat de gel zijn werking doet en je lijnen daarin wat scherper worden. Het is dus goed kijken welke ondergrond je hebt en of er dus veel gaatjes en putjes in zitten. Deze onderste, die heb ik met een andere soort plakband gedaan, ook van Kip. Maar daar ga ik je een andere keer wat meer uitleggen, met name als de ondergronden nog wat ruwer zijn. Dus ik ga je dat een andere keer laten zien, want ik heb daar nog een ander handigheidje bij die je ook eventueel kan toepassen wanneer je ondergronden wat extremer worden. Maar dat ga ik je even in een andere aflevering nog een keer wat meer over vertellen. De Ultra Kip 3301 kan je dus toepassen. Alleen je moet even goed opletten als je lagen aardig vers zijn. Dus dat je 2 kleuren die je zelf nieuw erop hebt aangebracht wil gaan doen. En je wil dan een lijn aanbrengen. Dan is het misschien niet handig als je deze gaat toepassen. Want het kan best wel zijn dat bij het verwijderen van de plakband dat je daar de verf meetrekt. En dat zal zonde zijn van je werk. Nou, daarvoor heb ik een ander schildertip voor je, hoe je dat dan weer kunt doen. En dan wil ik even verwijzen naar het filmpje hiernaast. Ga dat filmpje even bekijken, want daarin leg ik dat meer uit hoe je en welke plakband je dat kunt toepassen. Als je nog geen abonnee bent, abonneer je even hieronder op mijn YouTube kanaal. En ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios.